Troch de hurre wien in combinatie met de snieën ontstiet er stoosnieën. Hierdoor is er min zicht en waait de snieën hield het weer op het dieken. Dit krijgt geen vagen binnen. Vanmorgen tussen 6 uur en Jalwenion. Vanmorgen is het al wat hectisch geweest. Drok op het dik zelfs, een protte snieën en een stuk of zo'n 8-tal ongevallen op dat moment. Als ik het op Noord-Nederland zeg, dan denk ik dat wij er hier in Friesland heel goed voorbij komen. Het wil net zeggen dat je minder snieën valt, maar denk ik dat de mensen zich beter anticiperen op het waar. En ja, staat juist in Grens 2 mensen verongelukken helaas in Drenthe en Protte. We zitten dus totaal in Traaienoord zitten we op een 50-tal onrijdingen. Dus wat dat betreft mogen we de hand niet dichtkniepen. Ik al ried je voorzichtig, een slippartij zit in een lietshoekje, liekageer bij Jester Littens. Nou, ik kom hier vlak bij de kruising aan en er komt een mevrouwtje de kruising op rijden en die begonnen wat te slingeren natuurlijk. Toen dacht ik bij mezelf, ja, welke kant moet ik nou op? Maar ja, die moment had ik natuurlijk niet, want voordat ik wist lag ik al in de sloot. Als je wordt aangetikt door een ander, je kan geen kant meer op. Nou, dan glip je natuurlijk alle kanten op. Keert je niks verder? Nee, gelukkig niet. Het is maar blikschaar natuurlijk, hè? Ja, dat is een beetje vervelend. Het verkeer had de hele dag last gehad van het winterske waar. Pas aan het eind van de middag waait het minder maar de snieën.